Bij een selfie en twee video's van het Coldplay-concert schrijft Suzanne, in 2009 gingen we voor het eerst samen naar een concert, Coldplay, in het Goffertpark. Als verrassing had Freek kaartjes geregeld voor Coldplay in Berlijn, vorige week. De avond ervoor moest ik al huilen toen I in een prachtig parkje in de stad de kaartjes tevoorschijn toverde om 13 jaar na ons eerste concert samen de liefde te vieren bij Coldplay. Toen hij daarna ineens op zijn knieën ging, was er echt geen houden meer aan. Suzanne Freek zijn al meer dan 14 jaar samen. Sinds ze in 2018 het nummer Als het avond is uitbrachten, zijn de twee niet meer weg te denken uit de Nederlandse hitparades.